Ik altijd mijn voetbal, ja. En hoe wie dat? Oh, fantastisch, hè? Ik kon er net zo vaak soms in actie te komen, want hij kon zo aldermachtig kappen. Dat doen maar rekken dat er een scherpe goal kwam en kan ik komen kappen, dan kwam er op een helft van veel bij de lanen. Ja, serveert. Ja. Ik ben import, maar ik heb vroeger tien voetballen. In Asprantenhof. In Aspranten. En hoe wie dat? Nou ja, ze wonderen altijd, hier alles, hè? Ja? Ja, hier alles. Ja. Hier is toch al geboren, maar was hier wel in betaalde voetbal. Ja, hij kreeg een contract. Hij contract. Kon ze krijgen bij NV. Ja, maar om dat aan te strijden, waarom hadden we er net in had. Ik geloof we zien VVK voetbal. Dat is een club uit Grens. En toen waren daar een paar, supporters ben dat ik net, maar een paar van Heerenveen, die woonden eens even zien hoe had ik voetbal kon. Nou, ze had dat pensioen en een schortje later daar kreeg ik een brief thuis dat ik daar wil komen voor te trainen. En toen moesten we over de centen praten. En in ieder geval zei ik van, nou, dat moet het kosten. En toen zei hij, hoeveel is het? Nou, ik zei, 6.500. En toen konden ze er net uitkomen, om een centen net. Nou, ik zei, dan is het gebeurd. Dus dat weer oud. Nou, en toen later, toen weer we 2 jaar verder, en dan weer de heren weg. En toen woonden ze alsnog over dat contact praten. Want nu woonden ze wel dat betalen. Nou, en in die tijd, is dus toen weer Reinier Papendal stedentocht, toen gingen we het huis hebben gebouwd. En toen zei de vrouw, ik wil liever als daar net heen geweest is, weer het nog mooi. Nou, ik zei, dan zeg ik dat ik zei, dan is het uit. En zo ben ik opgehouden met Heerenveen. Wat een gepiel. Ja, dat is ook een gepiel. Maar als je geduld hebt in het leven, dan bereik je een heleboel dingen. Ik doe mijn best altijd en ik vind het heel mooi werk. En toen woonden deze dames die woonden dat ik wel eens leren. En ze waren dan een keer op de lonen kwam in de hele harem van vrouwen. Week al wat weer. En toen heb je het leerd? Ja. Wie een leuke bezigheid? Ja, heel leuke bezigheid. Want de weer net en je kon beter dit doen. Als je op een wei alle dikke grote korten kwijt had. Het is hartstikke mooi werk. En zo'n mijnman hier bij de tafel is altijd gezellig dan, hè? En ook je was ben. Ja, en dan is het even en dan is het zo weer worden. Ja, ik kan een beer maken, die al. En daar nog een. Ah, het is een aardigheid. Ik weet nu ook zo'n beroep, maar ja. En wie we de techniek hoe het maakt, hè? Ja. Ja, dat is wel leuk. En dat vond je leuk om te leren? Ja, ik vond het prachtig. Dat, ja, ik zei dit maar wie ik weet. Hoor ik het heel verlaan. Dat soort jammer, hè? Dit is een kleedje dat ik in 1942 ongeveer maken. Maar ik ga het altijd bewaren als herinnering. Ja. Want de vrouw zei wel eens niet voort. Hè? Nee, dat leidt een herinnering. En dat word je net kwijt.
Want wij herinnert het, jongen. Die armoede. Ja. Er ben net een soort man die dat doet, denk ik, hè? Ik zou net weten in de hele wereld net waar dat doet. Ik ben de laatste der Mohikanen, wat er dan zijn. Ja. Mooi, net?